Play is een bijzonder nieuw talentontwikkelingsproject met de ambitie om het genre fashionfilm naar een hoger niveau te brengen. We hebben het project zodanig opgezet dat we 3 teams hebben samengesteld. Ieder team bestaat uit een theatermaker, modeontwerper en een filmmaker. De opdracht was om vanuit gezamenlijke ambitie een narratief te ontwikkelen om een fashionfilm te maken. Het is super tof om even ook een wereld te leren kennen die niet de jouwe is. Het is iets wat ik in mijn werk en film niet op deze manier heb gedaan eerder. Zeker niet vanaf het begin, want meestal ben ik degene die het startpunt bedenkt. En nu is het iets wat je met z'n allen doet. When you have 3 different perspectives on an idea of something you want to create together, this is a challenge, but this is the most interesting part of all. Just before we were having our little frustrations because we didn't really know how to continue. We willen heel graag werken met bejaarde vrouw. Dus met mensen die eigenlijk al een heel leven achter zich hebben in plaats van nog een heel leven voor zich. Daaromheen zal het wel uiteindelijk allemaal gaan landen. I think we all have a very different approach to our work, or a different intention, what we want to express with it. So the first moment when we all showed each other our different inspirations, they were really very contrary to each other, which for me felt very funny because I immediately had the idea of how can this come together in one thing, and that felt really fresh in a way. We did experience the difficulties in between the tastes and that, but then you listen and you have a look, and for me, from my side, I was always like, okay, the best idea wins, and if it's not mine, then it's not mine, but the best idea has to win. There's a lot of things we see that they of course see differently, or they see certain things in their field that we don't really get, when they just explain like, oh yeah, but we can do that, and then we are like, okay. So it's a bit difficult to grasp that at the beginning, but it's really cool and interesting to see when you see the results, or when you see the rehearsal with the dance, or when you get the script, or when you all these kind of things, then it becomes more alive, and then we can also read it more. Because obviously working with dancers is way different than just working with models. I mean, they have to move, and we had to test lots of things. If it's possible to do the choreography Jelena planned in the garments we had in mind. It has a very symbolic story in it, but it also has a very symbolic story with like how do we, that's nice about Renze Philips, that how do we see the labeling of clothes, how that kind of form us. Het gaat over die alter ego en een soort van working girl. Dat die allebei eigenlijk samenkomen. Nu is eigenlijk een soort van spannend moment waar we dan echt een soort van de knoop moeten doorhakken en zeggen oké, dit gaan we echt doen. Maar tot nu toe hebben we best veel verschillende ideeën die we allemaal leuk vinden, maar nu is een beetje time to kill your darling. So it's like a big roadmap we have there, and now we have to put like this red thread through it to put together everything we have now on the table. Ik denk dat wij alle 3 wel het idee hadden van, nu we willen een modefilm, maar er is geen klant. We kunnen echt voor onszelf maken, we zijn echt heel vrij. We moeten niet rekening houden met dat moet erin rond dit merk, dus we kunnen echt wel eigenlijk extreem gaan. Een soort van vervreemding van de realiteit, een beetje spelen met verschillende cameratechnieken, een beetje onverwachte cameratechnieken, daar hadden we over nagedacht. Misschien iets met zeg maar circulerende bewegingen of bepaalde automatistische camerabewegingen. Dat soort dingen zijn tot nu toe zeg maar, die altijd weer terugkomen.
Ekatplay is een samenwerkingsproject tussen de Brakke Grond, Modemuseum Antwerpen en Fashion Clash.